people with numbers up to 290, please join the line. Vind je het net vervelend dat je hier nog weer in de rij staat, Matten? Ach nee, dat is toch oeral? Dat jet erbij. Als we dat niet meer hebben, dan is het niks meer. Dus jou bestel je geen kaartjes via internet? Ik heb via internet wat besteld, maar ik vind ook dit de charme hebben van oeral. Als dit helemaal voort weer, is oeral echt voort voor mij. Waar staat u voor in de rij? Wij staan in de rij voor de branding. Voor vanavond. Waarom wilt u daar juist heen? Omdat het ons een hele leuke voorstelling lijkt. Wat hebben we nog meer? We hebben ook een beetje gekeken wat een beetje fietsbaar is, hè? Met de fiets zonder licht. En we gaan morgenavond weer terug, dus we moeten voor morgenavond de voorstelling gevonden hebben. Een fiets zonder licht? Ja, wij konden nog fietsen huren, er waren mountainbikes. Er zit geen licht op. Maar dat maakt hier ook allemaal niet zoveel uit volgens mij. Waar staat u voor in de rij? Ik heb geen idee. U weet nog niet waar u heen gaat? Nee, het zit zo. We hebben geen fietsen. Dus we zijn hier maar naartoe gekomen met de taxi. En dan ga ik zo meteen vragen van, goh, wat is er nog open waar wij zonder fiets heen kunnen? En die nemen we. Ik heb voor je bijvoorbeeld Les Allemands om 3 uur volgens mij nog. Dat is het parkeerplein bij de haven of zo, of niet? Nee, dit parkeerterrein Midsland aan Zee. Dat is, het is wel een stukje lopen, maar het is pas om 3 uur. Prima. Is goed. Een mooie plek. We hebben 1 voorstelling en ik ben als een kind zo blij.